Goedenavond, zondag 27 maart. Dit is het Zeeuwse nieuws bij Omroep Zeeland van vandaag. Zeeland krijgt ter compensatie voor het mislopen van de marinierskazerne een EBI, een extra beveiligde inrichting. En die moet hier in Rittem komen. Wij hielden een enquête onder de Zeeuwen. En wat blijkt, vooral vrouwen voelen zich onveiliger door de komst van de EBI dan mannen. Ben ik niet zo blij mee. Nee, het is best wel eng. Zeker gaat het ook om zware criminelen volgens mij. Dus nee, dat zit ik niet op te wachten. Persoonlijk, ja, er moet plaats zijn. Kijk, de inwoners zijn er altijd wel tegen. Het is te dicht bij hun huis. Ik denk dat het juist wel goed is voor de regio. En de eerste EBI in Vught, daar is ook alles goed geregeld. En tot nu toe geen gevaarlijke situaties ontstaan, voor zover ik weet. Dus ik heb daar wel vertrouwen in. Als ze gewoon lekker daar blijven, waar ze horen, gelukkig, dan vind ik het allemaal prima. Waar bent u het meest bang voor? Nou ja, stel dat er ontsnappen, dat gebeurt altijd wel eens. Dus je weet maar nooit wat ze dan precies gaan doen en wat er gebeurt. Meer over de uitslagen van de representatieve enquête is te lezen op omroepzeeland.nl. Een mooi gebaar van de Vrije Evangelische Gemeente in Ierseke. Sinds 2 weken komen er steeds meer Oekraïense vluchtelingen van de camping Zon en Zee daar naar de zondagsdienst. Om hen nog meer bij de gemeenschap te betrekken, wordt de dienst vanaf vandaag live vertaald door een tolk. En er is grote behoefte eigenlijk onder de Oekraïners om naar de kerk te kunnen gaan. En dat is eigenlijk de reden dat we gezegd hebben, we moeten toch kijken hoe ze zich ook thuis kunnen voelen in onze kerken. Zo goed en zo kwaad als dat het gaat. Heer in de hemel, wij bidden in het bijzonder voor hen die achtergebleven zijn in Oekraïne. De Oekraïners kunnen via een Zoom-verbinding naar de vertaling luisteren. Om dat technisch voor elkaar te krijgen had nog wel wat voeten in de aarde. Maar het is gelukt. Het is bijzonder goed gegaan. We staan er zelf van te kijken, want we hebben de ervaring dat met techniek en zo dat het meestal een keer misgaat. Maar alles ging wonderbaarlijk goed. Wij ervaren dat ook als de hand van God. De Oekraïense kerkgangers willen liever niet voor onze camera reageren, maar lieten via de tolk weten verrast en dankbaar te zijn voor wat niet alleen de kerk, maar iedereen in Ierseke voor hen doet. Het raakt hen om gewoon in de kerk aanwezig te zijn, mee te luisteren naar de gebeden en toch een soort die verbondenheid te ervaren. Dat kan heel vertroostend zijn. Nou, met z'n tweeën ben je sterker dan alleen, hè? Zeker te weten. En daarom werd speciaal voor alle Zeeuwse vriendinnen vandaag in Goes de Vriendinnendag georganiseerd. Een dag vol modeshows, salsalessen, haken en natuurlijk heel veel vriendinnen. Nou, het is natuurlijk al heerlijk weer, dus dat is al meegenomen. En verder vind ik de modeshows hartstikke leuk. Ik ben niet zo van de mode, Annemarie wel. En we gaan straks lekker een terrasje pikken en kijken waar we nog meer tegenkomen. Maar dit is echt een feestje. En nu hebben we allebei ons man verloren. En nou is het weer gewoon zoals we begonnen zijn eigenlijk met z'n tweeën. En wat maakt jullie vriendschap nou zo goed, Connie? Nou, gewoon omdat we elkaar respecteren zoals we zijn. En een beetje hetzelfde idee hebben over kunst kijken en uitstapjes. Maar vooral gewoon... Ja, zelf kunnen zijn. Ja. Je hoeft je niet anders voor te doen dan je bent. En we zijn eerlijk kunnen zijn en ook met elkaar kunnen zeggen. Vandaar dat we het ook als we een paar dagen weggaan ook altijd zo goed met elkaar kunnen vinden. Een loods aan de Eierschatweg bij Biervliet is vanmiddag volledig uitgebrand. In de loods stonden meerdere voertuigen geparkeerd, maar er waren geen personen in de loods aanwezig toen de brand uitbrak. Toen de brandweer arriveerde was al duidelijk dat de loods niet meer te redden was. De brandweer heeft er wel voor gezorgd dat het vuur niet oversloeg naar de loods ernaast. En voor het Zeeuwse sportnieuws is hier Stefan Nijfjes. In de eerste klasse B van het zaterdagvoetbal deed Kloetingen hele goede zaken. Door een 2-1 zege op CXS DZB en de nederlaag van koploper Nieuwenhoorn, dat was verrassend, kan Kloetingen komende week de koppositie in de eerste klasse B overnemen. Dano Laurens, de 18-jarige spits, maakte beide treffers voor Kloetingen tegen CXS en staat nu op een seizoenstotaal van 12 doelpunten. Na dit seizoen vertrekt hij naar Sparta Rotterdam en hij wil met promotie afscheid nemen.
De emotie komt gewoon als je scoort. Ik wil zoveel mogelijk goals maken dit seizoen. En natuurlijk is ons doel gewoon kampioen worden en daar ga ik alles voor geven. Straks in Omroep Zeeland Sport zie je een samenvatting van Kloetingen tegen Xerxes DZB. Verder in de uitzending aandacht voor wielrennen. De Wim Hendricks trofee in Koewacht. Een wedstrijd die dit jaar meetelt in de beloftecompetitie. En in de Eikelaan in Koewacht was de 21-jarige Tsjech Tomas Kopecky de sterkste in de sprint. Een overwinning voor hem. Ook aandacht voor rugby. Oemelmenu uit Middelburg is de tweede fase van de competitie. Dat is de degradatiepool. Begonnen met een overwinning op Amstelveen. Het is de eerste zege voor Oemelmenu sinds oktober. En de ploeg moet in die tweede fase van de competitie het hoofd boven water zien te houden. Verder in de uitzending ook aandacht voor korfbal en basketbal. Tot zo. We hadden vanochtend eerst mist, nevel en veel bewolking. De misthoorn klonk hier aan de Westerschelde ook af en toe even. Maar vanmiddag ging de zon overal vanuit het noordoosten geleidelijk weer uitbundig schijnen en het werd 12 tot 15 graden. Vanavond en vannacht en morgenochtend kan het nevelig en lokaal ook weer mistig worden bij minima tussen 4 en 6 graden. Morgen is er afwisselend zon en ook bewolking bij 13 tot 16 graden. En de wind is zwak tot matig en draait geleidelijk naar het noordwesten tot noorden. Op dinsdag verloopt de dag bewolkt. Dat heeft te maken met de storing, die kan ook af en toe wat regen brengen. Op woensdag schijnt dan weer af en toe de zon, maar donderdag komt er opnieuw neerslag in de vorm van natte sneeuw of regen. Het wordt ook kouder, met maximumtemperaturen die zakken naar 8 tot 10 graden en 's nachts naar iets boven 0. En tot zover deze korte Zeeland Nu van deze zondag. Blijf kijken, want we hebben onder meer nog professionele Zeeuwse kunstenaars en vormgevers uit de 5 regio's in Zeeland. Ze vertellen over hun werk in de serie Ik Ben. Nog een hele fijne zondagavond.